Het achterkleed. En dan doe jij de speling. Dit zijn ze dan, de vijf dames. Ze zijn maar wat blij met de komst van kleine JC. Ik ben vorig jaar getrouwd en toen kwam zij als verrassing. Kregen we haar. Dus het is niet bewust gedaan. Ja, toevallig zijn we allemaal gewoon jong erbij geweest. De bijna 100 jaar oude bedovergrootmoeder van JC loopt over van trots op haar achterkleinkind. Ik had zoiets nooit verwacht dat ik dat allemaal nog mee zou maken, hoor. Het is echt een beetje veel, hè? Maar het is wel leuk dat ik het meemaak. Toen de burgemeester erachter kwam dat er nu 5 generaties in Capelle aan de IJssel wonen, moest hij de familie natuurlijk ook even persoonlijk feliciteren. We ontdekten dat natuurlijk bij de afdeling publiekszaken, waar iedereen natuurlijk ingeschreven staat. En toen zeiden we van nou, dat moeten we even een moment van maken dat ik daar langs ga en mensen feliciteren. Maar ook met elkaar, ja, het is nog prachtig weer ook vandaag. Om even letterlijk en figuurlijk in het zonnetje te zetten. Eén ding kan de kersverse moeder in elk geval wel van haar overgrootmoeder leren. Genieten. Van mijn oude oma heb ik altijd geleerd, geniet van het leven. En dat gaan we zeker doen. Als ze zo gaat leven zoals wij leven, dan komt ze ook een eind. En dan komt alles goed.